gaat vragen. Hallo. Wat ziet je er leuk uit? Dankjewel, ik stond op punt om weg te gaan. Hoi. Oh, Op een feest, ja. vandaar de vlaggetjes. Vandaar, die hangen hier altijd uit. Oh, je hangt altijd de vlag Hier lang uit. altijd de vlag uit, ja. Heb ze nog 10 minuutjes? Maar Even- natuurlijk, Ja? die heb ik wel. Oké, kent ze Ja. het programma? Ik ken het programma, ja. Nou, Ja. we reden hier langs en Ja? een collega zocht de... Ja, is het een totem? Het is een totempaal, ja. Maar toen zocht ik de wagen. De wagen, En ja. toen dacht ik bij mezelf, Ja, hebben we de wagen misschien ooit al eens in het programma gehad? dat kan Michel Linsen. Ja! Ja. Oh, wat leuk! Het muziekcafé, de Het Hertog. muziekcafé De Hertog, inderdaad. En toen was Sil de Wasterneet, zijn mam wel. Ja. Had ze die uitzending gezien toevallig? Ik heb die uitzending niet gezien. En Maar- ik heb Sil leren kennen en heel enthousiast Ja, ja, figuur. ja, Dat ding getummerd. ja, En op een gegeven moment moet je hem wegdoen. ja. En wie is dit dan hier terecht Maar gekomen? dat is wel een heel schoon verhaal. Nou, vertel. Ik ga even vertellen. Ja. Moet ik die vertellen? Of, Binnen? Is het dat, een beetje fris voor dich? Nou ja, het mag ook hier of in de wagen. In de In wagen? de wagen? Ja. Ja, nou, dat komt. Ja, nee, maar toen zijn we niet in de wagen geweest. Je zit er niet in geweest. Nee, toen niet. Wacht. Nou. Ah, nee, ik dacht dat mijn broer stopte. Nee, dat heb ik op een wacht. Oh, dat zou ik komen halen? Ja, voor de licht en neven daar. Oh, wat leuk. Dus, nou, even, Dus dat- Dan kon ik ervan uit dat ik leuke neven en nichten heer zo. ja, die hebben weer gezien. Ja? Nou, Och, oh ja, ja, leuk. Och, wat is dit toch leuk. Giet nou toch. Hessenstroom? ik zou stroom moeten hebben. Oh, Maar ik Maar? weet het precies even niet. Ik zie hier even. Laat ik hier even kijken of ik. ja, meidje, als ze binnenkomt, dan kan ze vast zien wat voor een bijzonder interieur. Oh, begin blik. Waar is ons leidend voor? Ah, daar is ze weer. We hebben stroomdruk. Dat is later nog niet nodig, hè? Nou, ik vind dit leuk eigenlijk. Ja, we hebben een bal van binnen gezien, Ja. volgens mij toen. Mag ik dich op het podium zetten? Maar natuurlijk Ja, dan zetten we dich, we zetten dich wel op een voetstuk, hè. Neemt u plaats? Ga ik zitten of zal ik staan? Nou, Ja, leuk. Ja, de huur zijn toes. ja, dankjewel. En nou het verhaal. Dat is het verhaal. Ja. Nou, het verhaal gaat zo. Oké. Ik werk als, nog altijd bij een grote multinational als manager. Maar ik dacht, ik wil het anders gaan doen. Oké. Ik wil vrij zijn. En ik heb gehad opleidingen, trainingen gedaan. Ik denk van, ik wil, nou, in ieder geval een belang voor kort te maken. Een buurvrouw van mij zei, waarom jij ze niks aan huis beginnen en zet ze door het neer wat ze kunt verplaatsen. En die stuurde mij op een vrijdagmorgen een appje met een zigeunerwagen die geveld wordt op dinsdagavond. En ik dacht, ja, ik weet wel, stond voor 3000 euro. Ik denk, ja, maar goed, het is wel veel geld. Ik weet niet hoe dat ding eruit ziet. Toen zei ze, maar je kunt vandaag gewoon kijken. Dus om lang vooral kort te maken, ik ben naar Brabant gereden, naar Gemert. Kom daar op een zigeunerkamp terecht en daar stond dus een gloednieuwe handgemaakte zigeunerwagen. Wauw. Prachtig, ja echt. En dat was van binnen niet ingericht, dat waren 2 compartimenten. En de man die vertelde dat ze nog ieder jaar met pen en kar, dus op paard gaan. Op de ouderwetse zigeuner manier. Op de ouderwetse zigeunermuziek, met muzikanten, met muziek, een kampvuur. En dan zijn er veel dat we weten, hebben we er 100 man rondom zitten. Dus dat hadden vrijdag. En ik ben naar huis gegaan en ik dacht, daar wil ik ook wat aan huis gaan beginnen. Dus ik ben beginnen druimen eigenlijk. Van, rondtrekken. En mijn theater, ik doe dat niet vrijwillig, in mijn vrije tijd. Hè. Muziek is altijd een grote passie geweest.
Dus eigenlijk beginnen druimen. En dat ding al gewoon inrichten. Hè? En ik gaan googlen, een Belgisch trekpaard. En natuurlijk rondom en met Lu erover gehad. En die zei, ja, jij sticht moet doen, ik heb helemaal niks met paarden en ik ken dat niet. En ik dacht, pff. En toen was ik dus, dinsdag 's avonds wordt hij geveild. Om 9 uur sloot hij veiling. En toen was ik bij een vriendin van mij. En ik zei, Karen, eigenlijk interesseert het me eigenlijk al helemaal niet meer of ik dat wagen nu win, ja of nee. Want ik heb al zoveel spas beleefd en aan de creativiteit wat weer begint te struimen. Dat alleen al is het waard geweest. Ik zat al op het goede spoor. Ik zat op het spoor. Voor wat betreft die eigen toekomst. Wat betreft mijn, nou goed. 5 voor 9, komt Harold, de man van Karen, de komt toe van zijn werk. En ik hou net mijn eerste bod ingelag voor dat zigeunerwagen. En hij zei, nou, zet er maar als het tijd niet wordt, ik weet nog wel een andere te staan. Het was 5 voor 9, 9 uur sloot de veiling. En iets in mij zei, ik moet hierop inhaken. Dus ik zei, ik heb er een foto van. Nee, zet er mij gewoon wel even bellen. En hij is dus beginnen bellen naar zijn vriend, de vader van Sil. En de klok, die tikte door. Dat klikte door. En dan hoor ik Harold zeggen, ja, dan komen we er wel even. Ik denk, ja, kom er wel even. Ik zit hier met de veiling. En met werd de veiling met 3 kwartier verlengd. Dus we zijn de auto ingesprongen. We zijn naar daar gereden. En we kwamen aan. Ik zie me nu op de oprit aankomen. En ik zie dit hier staan. En ik dacht, ja. Dit is een omgeboede schafkeet. Dat was mijn was eerste... dat nog in de boekend? Dat was nog in het boekend, ja. Het ouderlijk hoes was... Ja, Ja. Dus dat was in ieder geval mijn eerste indruk van een omgeboede schafkeet. Totaal niet te vergelijken met hetgene wat ik gezien heb in Brabant. Ja. Nou, maar we komen binnen en ik kom heen. Ja. Nou, klaar. Ik denk, dit is alles wat ik eigenlijk afgelopen dagen over gedruimd heb. Het is een muziektheatertje. En dat heeft gewoon zo moeten zien. En het het en... Maar zo ze toen nog steeds in de veilingtijd? Het was altijd nog in de veilingtijd. En ik weet, en Sil wordt aan het vertellen wie de wagen bij hem was gekomen, wat hij er met gedaan was, in de pap was dan. Ja. En Harold zei, jij met Milka de veiling. Ik zeg, nee, laat de veiling wel gaan, ik ben niet meer een rijder, wij. Nou, en op een gegeven moment zei dat, ik denk, moet de vraag toch stil. Ik zeg, Sil, wat wil ze ervoor hebben? Zei, dat kan ik niet zeggen, want dit zit in mijn hart. En het gaat nou eenmaal waarvan ik voel, dat je de passie... Klinkt als Sil, ja. Voortzetten. Nou, net komt de pap en hij zei, Milka, kom eens hier. Hij zei, luister dat dit is. En er staat dus de quote van John Lennon. Ja. You know, I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope one day you will join us and the world will live as one. Waar staat die quote? De quote staat hier in het... Maar zoek ik toch ook niet een beeltenis van Sil? Precies, aan een engelke. Ja. Dus. Als de binnenkomst links, dat is toch Sil, of niet? Dat is Sil, inderdaad, daarboven. Met een microfoon en een fles bier in de hand. Precies, precies. Als engelke. Ja. Het is misschien voor dich handiger om hier ook een beetje door het remke te kijken, want dan zie je dus... Is toch nog steeds het mengpaneeltje? Dat is nog steeds het mengpaneeltje, ja. En toen zei de pap, dat gaat over dich. Hij zei, het maakt dich niet zo zorgen over wie dat die voling moet gaan kosten. Hij zei, het ga ik eerst eens voelen of het bij dich past. Hij zei, want ik wil de stichting het ruimgeest realiseren. Nou, en eigenlijk is het zo geschehen. Ik was in een hoes gereden en ja, ik dacht, dit is het. En de hele nacht niet geslapen, natuurlijk. Volgende dag op het werk, want iedereen wist dat ik op de angeren ging bij. En iedereen, en ik zeg, nee, dat is het niet geworden, maar misschien wel gedaan anders. En 's middags kreeg ik een appje van Sil. Hij zei, ik heb er eigenlijk over nagedacht wat ik er wel voor wil hebben. Ja. Wil ze het weten? Ik zeg, natuurlijk wil ik het weten. Dus toen heb ik gebeld. Toen zei Milka, ik heb de hele nacht niet geslapen. Ik zeg, ik ga niet. Hij zei, want ik denk dat het echt dat persoon is. Ja. En zo zijn we eigenlijk het ermee echt. Het is een cadeau hoe ik aan het heb overgenomen. Oh, en wat een verhaal. Nu staat er hier, ja. Maar dit is eigenlijk een verhaal met een onderweg van jaren geleden, wat nou een vervolg krijgt. En dat verhaal, dat eerste verhaal, dat had een soort van, dat was eigenlijk onvoltooid. Ja, ja. En
nou hersteg hem. En nu heb ik hem. Komt hij weer op ons paard? Ja. Ja, ik kreeg er een kippenvel van. Ja, maar dat is bizar met elkaar. Dat is echt bizar. Ja, en het, nou ja, goed. En er komt nu ook op een moment, ik heb mijn ontslag gegeven. Bij de multinational? Bij de multinational. Dus ik ben gesprongen. Hoe ver is dat ontslag? Ik ben aan mijn laatste maand begonnen nu. Dus, en vanaf de zomer, nou ja, goed, gaat het live the free life of a rover zijn. En vooral, ja, gewoon veulen en laten binnenkomen. Maar dit gaat zeker een rol spelen. Hoe noemt dat nou? Een rover? To live the free life of a rover. Een rover? Rover, Waltzing Matilda. Ja. En dat is de muziek wat mij altijd inspireert. Als er nu een tekst is of een emotie.